Hey buizen. Wat? Pablo de Picasso. Dit wordt een goeie hoor. Ja. Ja, weg dicht. Ja, oké. Weg afgezet. Oké, kun je ervoor staan? Ja, ik heb... Hier, nou staan we alsnog weer dichterbij als net. Ja, mooi toch? Ja. Deze zal ik ook eens even vast. Denken jullie dat het gaat beginnen zo? Hey, tranquilo. Hij is gek, hè? Gekke Henkie. Waarom doet hij dat? Ja, Pablo Escobar. Hey, hij brandt zijn vingers. Nummer 12. In de pijp, die gaat in de pijp. Ja, die gaat in de pijp. Kijk hoor. Wat? Ah ja joh. Gassen, moest je als resten. Hey, maar waarom hebben wij geen solutie gehad in die kit die in de pijp knalde? Nou, dat komt nog wel. Ik denk dat hij gaat beginnen. Ik denk dat valt er zo een Pascaletta gaat. Dit wordt een fix hoor. Ja, omgevallen. Vet. Weer in de buis. Het zijn niet eens saluut, het zijn gewoon mines. Wat? Dat is niet. Tuimpjes. Rondje.
Nou, misschien nog één.